Sue en de heremietkreeft. Oké, Sue, een aardvarken? Een antilope? Nee, opa. Het moet een dier zijn dat zijn huisje altijd op zijn rug draagt. Die dieren zie je niet vaak. Oeh, ik weet de goeie. Probeer maar te raden wat het is. Oh, even kijken. Hij heeft 4 poten en een landschildpad. Goed gedaan, opa. Hoi, Sue. Oh, wat is dat? Dat is mijn landschildpad. Ik laat opa het dier zien dat ik heb gekozen voor onze schoolopdracht. Oh, ik heb ook een landschildpad. Ik ga er eentje schilderen. Ik wil niet hetzelfde dier gebruiken als jij. Maar Sue, mij maakt het echt niks uit, hoor. Weet ik wel, Elsie. Maar ik bedenk wel iets anders, hoor. Tja, ik moet nog wat dingen doen. Ik zie je straks. Tot straks, Elsie. Wat moet ik nu doen? Ik ga naar binnen toe. Ik moet denken. Kom op, Sue. Je bedenkt vast wel een ander grappig dier voor je schoolopdracht. Wat dacht je van een moeraschildpad? Dat doet Zek al. Hij heeft er een thuis. Ja, ja. Maar wat is het verschil tussen een landschildpad en een moeraschildpad? Een moeraschildpad leeft op het land en in het water. Maar een landschildpad leeft alleen op het land. Oh, maar we kunnen toch nog wel iets anders bedenken. Mieren. Oh, nee, die wonen in een mierenhoop. Dom van me. Bijen. Nee, die wonen in een korf. Nu weet ik het. Slakken! Opa, wat goed. Slakken. Die dragen hun huisjes op hun rug. We gaan eens zoeken in de tuin. Geen vinden. Zijn ze verlegen? Ik weet precies waar ze zijn. Kom op, Sue. Ah. Oh, ze zitten meestal hier. Oh, ik weet al waar ze zijn. Waar, opa? Waar? Loop maar mee. Daar, waar ze niet horen te zitten. Daar zit er een. Oh, wat een grote. Dat snap ik, ja. Hij eet al mijn bloemen op als ontbijt. Hij heeft een mooi huisje. Een slak is een heel bijzonder diertje. Hij draagt zijn huisje op zijn rug. Dit wordt de gaafste schoolopdracht ooit. Hoi, Sue. Hoi, opa. Hallo, Zinnia. Hoi. We waren even in de buurt. Ja, kijk wat ik heb gekregen. Ik ga een slak van mozaïek maken voor onze schoolopdracht. Maak jij een slak? Ja, Zinnia is zo slim. Ze heeft die slak helemaal zelf bedacht. Ja. Maar ik wou een slak doen. Jij kunt ook een slak doen. Laat maar zitten, Zinnia. Ik doe wel iets anders. Nou, dan gaan we maar. Zinnia moet nodig gaan beginnen aan haar mozaïek. Veel succes met de opdracht, Sue. Tot later. Dag. Het enige andere dier dat ik kan bedenken is een zeeschildpad. En die leeft in de zee. Misschien zien we er een op het strand. Kom op, Sue. Laten we gaan kijken. En als we er geen vinden, gaan we gewoon mooie schelpjes zoeken voor je mama. Oké, opa. Mama is dol op schelpen. Ik zie er geen zeeschildpadden. Wie weet, misschien komt er straks nog eentje langs. Even in het poeltje kijken. Misschien zit er daar eentje verstopt. Heel veel diertjes, maar geen zeeschildpad. Oh ja, een zeepaardje, een zeester, kleine schelpdiertjes. Ze zijn heel erg leuk, maar ik wou dat er eentje zijn huis op zijn rug droeg. Dan kan mijn opdracht daarover gaan. Wordt het toch maar de landschildpad.
Ik teken er wel eentje na van een plaatje. Hoe? Ga je mijn schelpen zoeken, opa? Goed idee, Sue. Jij zoekt schelpen voor mama, dan zoek ik ze voor in de tuin. Oké, daar liggen hele grote. Oh. Opa, ik ben een krab. Ja, ik ook. Kijk, opa. Deze vindt mam van supermooi. Oh, ja. Zullen we eerst even pootje gaan baren? Goed idee. Die schelpen blijven wel liggen. Het is koud. Pok wil liever geen natte pootjes. Zullen we de schelpen pakken? Dan kan ik mijn opdracht thuis afmaken. Goed idee, Zo. Oh, kijk. Oh, waar is die rood met blauwe schelp gebleven? Iemand heeft hem meegenomen. Maar er is hier verder niemand. Daar is hij. Misschien was het een zeemeeuw. Ja, dat zou kunnen, Sue. Nou bewoog hij weer. Deed jij dat, Pok? Nu beweegt die andere ook. Hey, kom terug, schelp. Ik zal je heus geen pijn doen. Ha, oh, kijk, opa. Die schelp heeft pootjes. Maar nu begrijp ik het. Volgens mij is dat een hermietkreeft. Ze verhuizen naar een nieuwe schelp als ze te groot worden voor de oude. Hij is op zoek naar een nieuw huis. Hij draagt zijn huisje op zijn rug. Dus ik kan voor mijn opdracht over de hermietkreeft schrijven. Goed idee, Sue. Ja, coole kreeft. Kijk, hij vindt zijn oude huis mooier. Tja, een nieuw huis uitkiezen is een hele grote stap. Ja, hij wil er een die bij hem past. En hij heeft hem gevonden. Hij kijkt nog even of hij goed past. Dit is briljant. Niemand anders op school schrijft over hermietkreeften voor zijn opdracht. Veel beter dan slakken of zeeschildpadden of landschildpadden of moerasschildpadden. Dit is gaaf. Dag, hermietkreeft. Dank je wel voor je hulp bij mijn opdracht. Zullen we de schelpen mee naar huis nemen? Ja, maar ik moet eerst iets doen. Dit is voor wanneer de hermietkreeft weer te groot wordt voor zijn schelp. Je bent een slimme jongen, Sue. Kom je mee? Tijd om terug te gaan naar onze eigen schelp. Hallo, jongens. Bedankt voor de schelpen, Bizou. Ze zijn prachtig. Heel mooi voor in de badkamer. Ik ga wat van die kleintjes bij mijn planten leggen. Wat vind jij, Sue? De hermietkreeft draagt zijn huisje op zijn rug. Sue? Oh, sorry, opa. Ik was druk met mijn opdracht. Weet je, opa, ik ben blij dat wij ons huis niet op onze rug hoeven te dragen. Oh, ja. Ik ook, Sue. Ik ook.
Sue en de grote bestelling. Oh, wat een enorme drukte weer op de weg. Straks komen we nog te laat voor de levering. Ik vraag wel even of opa naar de winkel gaat. Oh, ik ben mijn telefoon vergeten. Pak die van mij, die zit in mijn tas. Lief zijn, Zek. Tot vanmiddag. Dag, pap. Huh? Hallo? Opa. Oh, Xavier. Ja? Kunt u naar de winkel? Ik begrijp het. Nu. Sue en Zek zijn bij me, maar ik neem ze wel mee. Mooi. Dag. Oom Xavier en tante Zelda staan in de file. We moeten even naar hun winkel, want ze verwachten vandaag een grote levering. Yeah! Ik vergat bijna de reservesleutel. Opa, als er heel veel dozen zijn, hoe krijgen we die dan in de winkel? Oh, ik weet zeker dat de chauffeur ze wel even voor ons naar binnen brengt. Ja, dat doen ze wel. Ik help mijn vader altijd met het uitpakken. En dat duurt dan best lang als het veel is. Ik wil ook bezorger worden als ik later groot ben. Met een grote vrachtwagen. Wat vind jij, Pok? We zijn mooi op tijd. De vrachtwagen is er gelukkig nog niet. Wauw! Ja, er is hier veel te zien. Doen jullie wel voorzichtig, want we mogen niets kapot maken. Oké, opa. Sue, waar ben je nou? Luisteren jullie allebei straks wel goed naar de chauffeur? Wat een mooie computer. Interessant. Wow. Horen jullie dat? Dit is een lijst van alles wat hier te koop is. Dat is straks nog veel meer als de bezorger hier is. Maar volgens mij is hij er. Ik ga. Wacht. Stoppen. Zek? Oh, nee. Hij wil niet open. De vrachtwagen is... Kom terug. Weg. Oh. Volgens mij word ik later geen goede bezorger. Ik miste de levering. Volgens mij niet. Xavier had gelijk. Dat is wat je noemt een grote bestelling. En wat gaan we nu doen? We pakken de dozen uit. Ja, net als in de winkel van pap. Ja, en dan zetten we alles netjes neer. Goed idee, Sue. Kijk, kwasten. Heel veel. Laten we ze hier op het tafeltje leggen. Dan leg ik deze kwasten erbij. Oh, wat zal daarin zitten? Eens kijken. Kijk, allemaal pennen en potloden. En linealen. Oh ja, die passen daar niet meer bij. Dat is beter. Dat is een grote doos, Sue. Ja, daar past van alles in. Zelfs een olifant. Oh, ik wist niet dat ze dit verkochten. Nee, ik ook niet.
Maar misschien is dit wel leuk voor in een etalage. Of ergens aan de muur. Goed idee, opa. Dat is Soes en opa. Wat doet hij nou in de etalage? Misschien maakt hij wel een nieuwe. Hij is wel creatief. Kijk, Zo en Zek zijn ook binnen. We gaan kijken wat ze aan het doen zijn. Onze eerste klanten. Hoi Zo. Hallo. Wat zijn jullie aan het doen? We zijn tante Zelda en oom Xavier aan het helpen. We moesten hier zijn voor een grote levering. Oh, vandaar. Die zijn mooi. Die zijn net gebracht. Perfect. Die had ik net nodig voor mijn nieuwe schilderij. Ik haal ze altijd bij meneer Zoe. Mag ik deze alsjeblieft? Natuurlijk. We nemen ze allebei. Alsjeblieft, Zo. Dank je wel, Zo. Ik pak ze wel even in. Oh, dank je wel. Oh, wat heb je dat mooi ingepakt. Tot ziens. Dag. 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 Dag, kinderen. Ik had jullie hier niet verwacht. Oh, hallo, mevrouw Zolly. We zijn Zelda en Xavier aan het helpen. Daar ben ik blij mee. Want de winkel van meneer Zoe is dicht en ik heb een plastic leiding nodig voor mijn gootsteen. U heeft geluk, mevrouw Zolly. Ze hebben ze net geleverd. Dat ziet er mooi uit, Sue. Misschien word ik inpakker als ik later groot ben. Ik ben niet zo'n goede bezorger. Alsjeblieft. Dat lijkt me wel genoeg, mevrouw Zolly. Mooi. Dan ga ik nu die lekkende kraan repareren. Dag. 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 Heel goed gedaan, hoor, jongens. Ik denk dat tante Zelda en oom Xavier wel erg tevreden over jullie zullen zijn. Ja, opa. En we hebben ook nog wat dingen verkocht. Dag, allemaal. Oh, wat een dag. Is het gelukt met de levering? Ja, hoor, tante Zelda. En we hebben ook alles al uitgepakt. Huh? Maar dit hebben we niet besteld. Oh, nee? Maar dit is wat ze gebracht hebben. Oh, ik denk... Ja, dat is merkwaardig. Ik heb pap beloofd dat ik op tijd thuis zou zijn. Oh, ja. Komt goed, Zek. Xavier, we moeten eerst Zek even naar huis brengen. Ja, natuurlijk. Breng jij Zek naar huis en dan zoek ik even uit hoe dit kan. Ik ben zo terug. Nou, u kunt vast wel wat hulp gebruiken, meneer Zoe. Oh, hallo. Ja, inderdaad. Ik was helemaal vergeten dat ze vandaag zouden bezorgen. Wij helpen je wel even met uitpakken. Maar dat is niet voor mij. Ik heb geen kussens besteld. Hey, en ik heb ook geen placemats besteld. Wat is er hier aan de hand? De bezorger heeft vast een foutje gemaakt. Zo heeft gelijk. Ach, het is gewoon een foutje, maar dat lossen we zo weer op. Kom maar met me mee. Hier is het geld voor de spullen die Zoe en opa vandaag hebben verkocht. Nou, bedankt. De bezorger mag zich van mij wel vaker vergissen. Ik heb verkocht terwijl ik er niet eens was. We zetten deze dozen in mijn auto. Ik breng meneer Zoe wel thuis en dan haal ik daar direct onze dozen op. Dat lijkt me een goed plan.
En terwijl jullie dat doen, gaan Zoe en ik ergens nog een speciale bestelling bezorgen. Oh. Huh? Wij gaan bij ons thuis onszelf afleveren. Zoevende Zoe. Sorry, meneer Zoe, maar vandaag is de weg afgesloten voor het verkeer. Weten we? Het is vandaag straatfeest. We hebben de tafels en de muziek bij ons. Oh, dan is het goed. U bent het enige voertuig dat ik vandaag de straat inlaat, meneer Zoe. Begrepen. Zodra ik alles heb uitgeladen, parkeer ik de auto hierachter. Komt u maar verder. Genoeg stoelen? Eens kijken. Eén voor Omi. Eentje voor opa. Eén voor oma. Mam, pap, Elsie's moeder. Meneer Zoe, Elsie, Zack en Sue. Ja, we hebben genoeg. Nog even snel een doekje erover en ze zijn weer zo goed als nieuw. Oké. Okay. Oh, wat is dat? Oh nee, denk je dat? Is het feest al begonnen, Pak? Zo en hier. Het wordt vast een heel leuk feest. Hallo, Zoe. Hallo. Kom jij ook? Natuurlijk kom ik. We hebben straks een feest. Ik ben er klaar voor. Ik ga gauw de anderen vertellen dat het feest begint. Schiet op. Dit mag je niet missen. Oké. Oh. Opa, opa, het feest gaat beginnen. Wacht nog heel even. Ik moet dit eerst even afmaken. Oh. Waar ligt ook alweer die lap blauw-wit gestreepte stof? Kun je niet iets anders gebruiken? Het heeft alleen zin om iets te doen als je het ook goed doet. Oh. Zeg, waarom ga jij niet alvast de rest van de familie halen terwijl ik die stoel repareer? Goed idee. Mam, we moeten gaan. Ik ben nog niet helemaal klaar met de tafelversiering, Bizou. Maar dan komen we te laat. Dit kleppapier scheurt veel te makkelijk. Ik moet erg voorzichtig zijn. Oh. Huh? Oma, ben je al klaar voor het feest? Nog niet, Zoe. De fruitsalade is nog niet klaar. Hij ziet er al wel klaar uit. Wat moet er nog in? Oh. De laatste hand. Trouwens, we kunnen niet beginnen met eten. Tot ik de picknickmessen, vorken en lepels heb gevonden. Ben je al klaar voor het feest, Omi? Nee, nee. Ik moet eerst mijn parasol nog uitzoeken. Oh, waarom heeft iedereen hier zoveel tijd nodig? Ik ben er echt al lang klaar voor. Dat is omdat je zo'n zoevende kleine zebra bent. Zoevende? Dat betekent dat je razendsnel bent. Ik pak je. Sorry, pap. We missen het hele feest. Ik wou dat de rest van de familie net zo soefde als ik. Ik heb een idee. Ik help ze. Op die manier is iedereen sneller klaar en kunnen we naar het feest. Ik
ben Zoevende Zoe en ik help iedereen zich klaar te maken voor het feest. En ik begin met u. Oh, en hoe wil je dat dan gaan doen? Kijk, ik ben Zoevende Zoe. Hier, de perfecte parasol, Omi. Oh, oh, moet je nou toch eens kijken. Deze past echt precies bij mijn jurk. Dank je. Oh, Zoevende Zoe komt langs om te helpen met de fruitsalade. Kijk eens aan. Misschien wil jij wat suiker strooien? Ik ben Zoevende Zoe. Kijk hoe ik zoef. Hé, hey, goed zo. Wil Zoevende Zoe mij ook even helpen? Zoevende Zoe is al onderweg. De picknick messen, vorken en lepels. Mooi. Zonder de hulp van Zoevende Zoe had ik ze nooit gevonden. Ik ben Zoevende Zoe. Mam, wat kan Zoevende Zoe voor jou doen? Wil jij de bloemen in de doos doen? Ik ben Zoevende Zoe. Zo, en klaar. Dat was nog eens zoevend. Opa, opa. Nu al klaar? Dat is nog eens snel, Zoe. Klaar, Zoe. Oh, ja hoor, Zoe. Ja, Zoe, wij zijn klaar. We zijn zover. Nu kan het feest beginnen. Oh, ja. Het is feest. Ja. Eeuw. Wat is er mis met mijn fruitsalade? Bah. Het is zout. Maar, Dan was het dus het zout en niet de suiker. Waar zijn de messen en vorken toch? Ik heb niet gekeken wat in de verpakking zat. Oh, nee. Hoe is dit nou toch gekomen? De deksel ging er niet op, dus toen moest ik wat harder duwen. Een beetje. Help! Oh, ik zit vast. Ziezo. Alles zit onder de lijm. Dan heb ik iets te veel lijm gebruikt. Zo te zien zoefde Zoevende Zoe een beetje te snel. Ik dacht dat als ik iedereen zou helpen, dat we dan sneller naar het feest konden. Het spijt me echt. Kom op, we maken het wel weer in orde. We helpen allemaal. Ja! Zo, zie jij nu ook dat je alleen aan iets moet beginnen als je het echt goed kan doen. Ja, dat weet ik nu ook. Meneer Zoe, kunnen we nu weer verder feesten? Natuurlijk. Muziek!
Au, sorry. Maar goed dat we zo snel reageren. Op het nippertje. Oh, goeie reactie. Phew, dat scheelde niks. Soms is het goed om te zoeven. Yay! Suus familiefoto. Ik ga even boodschappen doen. Ik ben zo terug, Bisou. Dag, tot straks, mam. Sue, waarom heb jij eigenlijk je nieuwe overall aan? De familiefoto wordt vanmiddag pas genomen. Ja, weet ik. Maar ik wilde hem zo graag aan. Mag ik hem aanhouden? Alsjeblieft, mam. Maar ik ken jou toch. Voor je het weet is hij vies. Echt niet. Beloofd. Ik zal heel voorzichtig zijn. Vooruit dan maar. Maar hou hem alsjeblieft wel schoon, Bisou. Geen probleem. Bedankt, mam. Ja! Hoi, Elsie. Hoi. Zo. Hey, zo. Elsie. Ga je mee spelen? Oh, ik heb opa beloofd dat ik hem zou helpen. Dat hoeft niet, zo. Ga jullie maar lekker spelen. Bedankt, opa. Leuk overal, zo. Is hij nieuw? Ja, dat klopt. Vind je hem mooi? We gaan straks met de hele familie op de foto. En ik mag niet vies worden van mijn moeder. Dus we moeten iets schoons gaan spelen. Dus dan doen we... Natuurlijk, badminton. Hierbij moet je de shuttle in de lucht houden en zorgen dat hij niet op de grond komt. Perfect voor als je niet vies wil worden. Ja! Opa, wij willen gaan badmintonnen. Goed idee. Ik haal de rackets en de shuttle wel uit de garage. Kom maar mee. Alsjeblieft. Bedankt, opa. Bedankt. Haha, zoef. Goed, maar waar is die shuttle nou? Oh, heb eens. Aha, goed gedaan, Zo. Zo, je overal. Oh, nee. Oh, rustig maar. Het is maar een beetje stof. Zo. Phew, dat was eng. Ik was bijna vies geweest. Je bent weer helemaal schoon. Bedankt, opa. Oké, Elsie, we gaan. Ja. Dan ga ik weer verder met mijn moestuintje. Ik heb hem. Wow. Oh. Kijk uit, zo. Ik ben nog schoon. Maar laten we toch maar iets anders doen. Maar wat? Ik weet iets. We doen een race. We rennen om het huis. En de eerste die terug is, die wint. Oké. Klaar voor de start. Af. Ik ga hem winnen. Na, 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 na. Nee, niet waar. Wow. Ja, ik win. Phew. Huh? Wauw, dat scheelde niet veel alweer. Ja. Misschien is rennen toch niet zo'n goed idee. Nee, misschien niet. We doen wel iets anders. Wat dacht je van... Ik zie! Daar kun je niet vies van worden. Oh, zo. Je laat de kraan toch niet openstaan? Ha!
Wie mag eerst? Jij. Oké, dus ik zie wat jij niet ziet en het is blauw. De lucht. Nee, Sophie. Je overal. Zo, Elsie. Moet je kijken. Dit is een diabolo. Je beweegt hem heen en weer op het touw. Kijk zo. En dan gooi je hem hoog in de lucht en vang je hem. Ah. Ai, ai. Ah. Wauw. Mag ik een keer Zack? Alsjeblieft. Zo, kijk uit voor die plas. Oh, nee. Ik had mam beloofd schoon te blijven. Hallo, jongens. Oh, waarom kijk jij zo sip, jongen? Ik heb me overal vies gemaakt, oma. En ik had mam beloofd dat ik schoon zou blijven voor de foto. Oh, geen probleem, Zoe. We wassen hem wel. Hij is vast zo weer droog. Bedankt, oma. Oh, ho, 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 ho. Kijk, zo goed als nieuw. Maar hij is nieuw, oma. Wat zullen we nu gaan doen? Ik wil niet weer vies worden. Nou, dan geen diabolo meer. Zullen we bellen gaan blazen? Ja! Aha, ik geloof dat ik jullie daarbij heel goed kan helpen. Wat gaat u doen, opa? Wacht maar af. Zo, opa's speciale bellenblazers. Bedankt, opa. Wauw. Oh, we hebben hier niet genoeg ruimte. Kom, we gaan daarheen. Wauw, cool, bubbels. Wacht maar, nu ga ik een keer een reuzenbel blazen. Zack, opa, ben jij goed in reuzenbellen blazen? Oh, even denken. Ik denk het eigenlijk wel, ja. Huh? Oh. Klaar? Klaar. Let op, hier komt jullie superbel. Daar komt ie. Tada! Wauw. Dat is nou echt een mega zeebel. Hij is prachtig. Hij vindt je aardig, Sue. Ja. Oh, nee. Phew. Zeep maakt dingen schoon. Je wordt er niet vies van. Oh ja. Hallo, jongens. Mam. Hallo. Oh, nee. Mijn overal. Oh, ik heb zo mijn best gedaan om hem schoon te houden, mam. Oh, rustig maar, hoor, Bizoe. Je deed het toch niet expres? Mam, je jurk! Nou, Bizoe, dus jij bent straks niet de enige die modderig op de foto komt te staan. Joehoe! Is daar iemand? Ja, we staan in de tuin. Oh, daar zijn jullie. Zijn jullie klaar voor de familiefoto? Nou en of. Ha, ha, ha.
Is iedereen klaar? Ja! Zeg eens cheese! Modder! Huh? Modder! Alles is zoek. Oh nee, mijn sjaal! Ik pak hem wel. Ha, hebbes! Bedankt, Zoel. Gelukkig kan je goed vangen. Hé, maar waar is jouw sjaal? Jij had er toch ook een om? Oh nee, waar is hij nou? Misschien weggewaaid, zoals de mijne. Kom mee, dan gaan we hem zoeken. Oh, dat was mijn lievelingssjaal. Niet zo, Sip. Mama vertelde me hoe je iets makkelijk terugvindt. Die is altijd van alles kwijt. Maar hoe vindt zij dan dingen terug? Dan denkt ze terug aan wat ze daarvoor heeft gedaan. Ze noemt dat alles nog eens nalopen. Huh? Dan denk je terug aan waar je bent geweest. Dat is alles nalopen. Oh ja, even denken. Ik zei, Sek gedag. Tot ziens, Sek. En toen zeiden wij, hallo tegen mevrouw Zolly. Hallo mevrouw Zolly. Oh, hallo jongens. We hadden net toch al gedag gezegd? Ik ben mijn sjaal kwijt. Dus we lopen nog alles even na. Heeft u hem soms gezien? Nee, niet gezien. Maar als ik hem zie, hoor je het meteen van me. Toch bedankt, mevrouw Zolly. Dan gaan wij nog even verder met nalopen. Wat heb je daarna gedaan? Nou, toen zag ik dit hele mooie blaadje. En dat raapte ik op. En toen waaide jouw sjaal weg. En toen? En nu zijn we weer hier bij huis. Maar ik heb hem nog steeds niet gevonden. Ik ga het mama maar vertellen. Hoi, mam. Och, lieverd. Wat kijk je, Sippy Zoe. Is er iets? Ik ben mijn sjaal verloren. Elsie en ik hebben overal gezocht. Maar we konden hem niet vinden. Sorry, mam. Oh. Kan gebeuren. Geef niks hoor, Zoe. Kan ik mooi een nieuwe voor je breien. Bedankt, oma. Ik beloof dat ik die niet zal verliezen. Oh nee, nu is mijn schrift ook al weg. Ik raak vandaag echt alles kwijt. Oh nee. Ik moet echt beter opletten. Goed, ik raak echt nooit meer wat kwijt. Echt nooit meer. Hoe doe je dat dan? Nou, geen idee. Ik heb een idee. Kom eens, hoor. Je moet alles een eigen plekje geven. Dan raak je nooit meer iets kwijt. Zo heb ik het ook in mijn kamer. Zebrator moet ik echt niet kwijtraken. Dit is mijn lievelingspop. Wat zou een goede plek voor hem zijn? Daar. Dit is jouw plekje, Zebrator. Maar als ik nou vergeet waar ik hem heb gelaten. Ik weet het. We maken een kaart. Zetten we hem daarop. Alsjeblieft. 1, 2, 3, 4, 5, 17, 18, 33, 34 en 35. Als ik mijn andere speelgoed ook in de kist stop, raak ik dat ook niet kwijt. Zoe, daar past niet alles in, hoor. Maar het moet toch? Zo staat het op de kaart. En er is zoveel dat ik niet kwijt wil raken. Zoe, lieve Zoe. Ik geloof dat Omi me nodig heeft. Kom mee. Omi? Oh, daar ben je, Zoe. Ik heb je hulp nodig. Dat ben ik niet, Omi. Dat is Elsie. Ik ben hier
Oh, inderdaad. Dom van mij. Maar ik heb wel een goed excuus voor die vergissing, want ik ben mijn bril kwijt. Helemaal niet hoor, Omi. Die zit op je hoofd. Huh? Oh, ja, natuurlijk. Wist ik best, hoor. Ik plaagde jullie maar. Oh, Omi. Nou, misschien toch niet. Maar vanaf nu hou ik mijn bril altijd daar. Op die manier weet ik altijd waar die is en raak ik hem niet kwijt. Dat is een goed idee, Omi. En jij hebt me ook op een goed idee gebracht. Oh. Goed. Waar is mijn pen? Omi raakt de bril niet meer kwijt, want die houdt ze gewoon de hele tijd op haar hoofd. Ja, dat weet ik, maar... Ik doe gewoon wat Omi doet, maar dan zonder bril. Ik ga gewoon alles bij me houden, de hele tijd. Help je me, Elsie? Oké, zo. Allemaal potloden? Moet ik niet kwijtraken. En mijn lievelingsknuffel. Zo, dan kan je niet meer lopen. Jawel, stop ze daar maar. Ha. Elsie, je hebt geloof ik gelijk. Zo kan ik amper lopen. En, oef, ik heb het erg warm. Oef, dit werkt niet. Dat is slim van jou, Pok. Opa heeft altijd goede ideeën. Oh, waar is dat ding nou toch? Pap? Is er iets? Oh ja, ik kan de krant niet vinden. En ik had het toch echt op tafel gelegd. Iedereen raakt vandaag van alles kwijt. Wij helpen je wel zoeken. Nee, hier is hij ook niet. Oh, waar kan hij nou zijn? Ik heb hem. Heel goed, Sue. Kom, dan gaan we naar opa. Dank je wel, hè. Oh, hallo jongens. En ook precies op tijd. Ik kan wel wat hulp gebruiken. Mijn hamer heeft zich verstopt. Ik heb overal gekeken, maar hij is gewoon verdwenen. Ik weet zeker dat ik hem hier neer had gelegd. Tenzij, of misschien was het toch hier. Komt goed, opa. Wij zoeken hem mee. Oeh, of hierin? Oh, wow. Daar is de hamer! Nee, dat is geen hamer. Dit hier is mijn Engelse sleutel. Wat ben ik die lang kwijt geweest. Opa! Hm? Pok heeft je hamer gevonden. Die heb je in een bloempot geplant. Waarom zou ik nou toch zoiets geks hebben gedaan? Bedankt voor het vinden, Pok. Sue, is er iets? Ik vind van alles van anderen, maar niet van mij. Vandaag ben ik mijn sjaal en schrift verloren. Vroeger raakte ik nooit wat kwijt. Ach, die komen vast wel terecht. Zo gaat dat meestal. Kom mee. Sue. Zo, Sue. Je bent erg goed in dingen vinden. Al ben je ook goed in kwijtraken. Ja, we boffen toch maar dat jij hier bent om te helpen. Oh ja, reken maar, lieverd. Kom op, Elsie. Eens kijken of we mijn schrift ook kunnen vinden. Oeh, de bel ging.
Hoi, Zoe. Mijn sjaal, mijn schrift. Waar waren ze? In mijn schooltas. Ik had op school per ongeluk jouw spullen ingepakt. Sorry. Fijn dat je ze gevonden hebt, Zack. Kunnen we stoppen met zoeken? En beginnen met spelen. Speel je mee, Zack? Ja, leuk. En laten we zorgen dat we niks kwijtraken. Klaar over Zoe. Het is een drukke ochtend, Zoe. Erg druk, mevrouw Zolly. Hoi, Zoe. Hallo. Wij gaan naar het park. Heb je zin om mee te gaan? Ik kan niet. Ik ga met oma boodschappen doen. Jammer. Dag, Zoe. Elsie, wacht. Oh, wacht op mevrouw Zolly. Sorry, mam. Sorry, mevrouw Zolly. Zullen we het dan nu maar doen zoals het hoort? Bedankt, mevrouw Zolly. Veel plezier in het park. Zonder mijn klaaroverbord zou ik mijn werk niet kunnen doen. Dat is echt handig. Bedankt, meneer Zoe. Kom hier, Zoe. Oma, mag ik een klaaroverbord? En wat ga je daarmee doen, liefje? Ik wil mensen helpen. Net zoals mevrouw Zolly. Oh, opa wil er vast wel eentje voor je maken, hoor. Mag ik nog een spijker van je Zoe? Mevrouw Zolly zei dat zij werk niet kan doen zonder haar klaaroverbord. Dan moeten we maar extra goed ons best doen op jouw bordje. Ik mag de gebaren niet vergeten. Dit is stop. En met dit teken rijdt het verkeer weer verder. Alsjeblieft, hij is klaar. Klaar over Zoe? Ik vind hem mooi. Bedankt, opa. Kom mee, Pop. Dan gaan we naar Elsie. Kijk, Elsie. Dit is Zoestad. Hier kom ik. Ik rij in mijn auto. Stop. U kunt nu oversteken, Pok. Oké, nu mag jij, Elsie. Vroom, vroom, vroom. Het is leuk om klaar over te zijn. Zoe, etenstijd. Ik moet ook naar huis. Tot morgen, Elsie. Ik ga nu iedereen veilig naar de tafel helpen. Stop, Omi. Waarom? Is er iets aan de hand? Nee. Ik kijk alleen of het veilig is. Oh. Je kunt veilig naar de eettafel, Omi. Oh. Dank je, lieverd. Sorry, Omi. Ik zag je niet. Stop, opa. Ga maar, Omi. Naar jou, Omi. Bedankt, jongen. Ga maar, opa. Bedankt, Zoe. Stop, mam. Ga maar, opa. Ik ga al. Zoe, deze schalen moeten nu naar de tafel. Ga maar, mam. Hup, eten. Oh, nee. Mam, pap, stop. Wat gebeurde er? Oh, Zoe. Sorry. Geef niet, Zoe. Het was een ongelukje. Gelukkig had mam niet al het eten vast.
ik ben toch niet zo'n goede klaarover. Niet te snel opgeven, Zoe. Je moet gewoon nog een beetje oefenen. Met wat meer ruimte om je heen. Huh? In het park misschien? Ik heb een idee. Zullen we morgen naar het strand gaan? Daar hebben we zeker genoeg ruimte. Ja! Hallo, mevrouw Zolly. Ik ga op het strand oefenen met mijn klaaroverbord. Wat een goed idee, Zoe. Waarom komt u ook niet even langs als u klaar bent, mevrouw Zolly? Dan kunt u Zoe misschien nog wat advies geven. Heel graag. Dan neem ik voor onze kleine klaarover een ijsje mee. Dank u wel. Tot straks, mevrouw Zolly. Volleyballen? Strakjes, Sinia. Ik wil eerst nog even oefenen met mijn klaaroverbord. Oké, tot straks. Hoi, Jules. Wil je samen met onze raket bouwen? Strakjes misschien, Zack. Zullen we voordat je gaat oefenen met je klaaroverbord eerst nog even pootje baden, Jules? Goed vast. Ja. Oh. Pas op. Oh. Oh nee. Oh nee. Oh. Oh, sorry, Jack. Oh, stop. Kijk daar, pap. Een krab. Oh. Oh. Oh, wat jammer. Sorry hoor, mevrouw Zolly. Het spijt me, Zack. Niks aan de hand, Zack. We bouwen hem gewoon weer op. Oh, grote grutjes. Zo te zien is onze hulp nodig, Zoe. Waar beginnen we? We helpen eerst de krab. Oké, ga je gang maar. Zo, de kist is veilig, meneer Krab. Goed zo, Zoe. En wat nu? Ik wil Zack gaan helpen om zijn raket weer op te bouwen. Oké, dan hou ik het volleyballen wel in de gaten. En dan kijk ik of ik mam kan helpen met de picknick. Letten jullie wel op, meisjes? We zullen proberen de bal bij ons te houden, mevrouw Zolly. Dank je wel. Vijf, vier, drie, twee, één en gaan! Oh, nee! Ik heb hem! Trek? Ja, ik lust wel wat. Ik ook. Wacht even, Zack. We willen niet nog meer ongelukken. Alles veilig? Ga maar. Wacht op ons. Wij hebben ook trek. Rustig aan.
Weten jullie nog wat er net gebeurde? Nu mogen jullie. Ik vind dat je het goed gedaan hebt, Zoe. Bedankt hoor, mevrouw Zolly. Heeft iedereen nu iets te eten en te drinken? Ja! Wachten jullie op mijn seintje? Ja, begin maar! Hoera!